Zeeuws-Vlaanderen wil dat Vlaamse scholen stoppen met wervingscampagnes. Want anders dreigt er een leegloop bij scholen aan onze kant van de grens. Dat betekent dat de leefbaarheid van deze regio in gevaar komt. Want als er scholen wegvallen, ja, reken zelf maar uit. Dan hebben jonge gezinnen hier toch een probleem. En verder in deze Zeeland nu. Ongelukken bij Heinkesand en Serjansland. En geld stroomt binnen voor paard op zorgboerderij. Goedenavond. Vlaamse scholen moeten stoppen met het werven van kinderen uit Zeeuws-Vlaanderen, zeggen Zeeuws-Vlaamse onderwijsinstellingen en ook de gemeente Sluis. Want anders dreigt er een leegloop voor Zeeuws-Vlaamse scholen, waardoor de leefbaarheid in het gebied gevaar loopt. Scholen aan beide kanten van de grens zijn nu, na jarenlang met elkaar in de clinch te hebben gelegen, met elkaar in gesprek. In het gesprek hebben de Zeeuws-Vlaamse scholen hun zorgen geuit. Ze hebben liever niet dat de Belgische scholen leerlingen werven in Zeeuws-Vlaanderen. Toch zijn er in de gesprekken geen concrete afspraken gemaakt. De Zeeuws-Vlaamse scholen zeggen dat het gaat om fatsoen. Stel dat er heel veel Zeeuws-Vlaamse leerlingen naar België zouden gaan, dan ga je dat in alle lijnen merken. Dus in de kinderopvang, in het voortgezet onderwijs, maar ook in het primair onderwijs. Dan zou dat voor scholen een probleem kunnen zijn. En als scholen te veel onder druk komen staan en niet meer hun onderwijs kunnen organiseren, dat betekent dat de leefbaarheid van deze regio in gevaar komt. Want als er scholen wegvallen, ja, reken zelf maar uit. Dan hebben jonge gezinnen hier toch een probleem. Ik begrijp dat, maar wij hebben een aanbod die anders is dan het Nederlandse aanbod. En die voor een aantal ouders en leerlingen toch wel echt interessant kan zijn. Omwille van een andere aanpak, maar ook de vaktechnische zaken die we aanbieden. En die voor leerlingen het dichtste bij hun Zeeuws-Vlaamse huis zijn. Dus van waar die streep, waarom is dat nodig om die mensen daarin te beperken? Op dit moment zitten er zo'n 50 Zeeuws-Vlaamse leerlingen in België op school. Dit zijn allemaal scholieren die in de buurt van de grens wonen, zoals Milo en Maxime. Nou, ik ga al mijn hele leven hier in België naar school, al sinds dat ik klein was en ik ben hier ook geboren. Maar dan zijn we toen ik ongeveer 5 jaar oud was verhuisd. En om mijn sociaal leven zo wat te verbeteren ben ik in België gebleven, zodat ik de vrienden bleef houden die ik had. Ik ben ook op het lager onderwijs naar België gekomen. En ik vermaakte me daar wel, dus ik heb gewoon gezegd, ik blijf in België. Maar als leerlingen uit België naar Nederland zouden gaan, denk ik ook niet dat de Belgen zouden zeggen van, jullie pikken onze leerlingen af. Ik denk ook dat dat gewoon een keuze is van leerlingen zelf. Want er zijn ook Vlaamse kinderen die ervoor kiezen om in Zeeuws-Vlaanderen naar school te gaan. Zoals Brechtje en Renske. Ja, het is het dichtstbij van mijn huis en ik ken hier natuurlijk heel veel mensen. Dus, en mijn vriendinnen zitten hier op school, dus daarom heb ik voor het Swing College gekozen. Mijn broer was ook naar hier naar school gekomen. En ik kende ook wel vrienden die hier op school zaten. En ze helpen hier wel echt heel goed. En zo kan je ook zeggen dat je in het buitenland op school zit. Dus dat is ook wel leuk. Voor de scholieren is de landsgrens dus eigenlijk helemaal niet zo belangrijk. De scholen blijven daarom gesprekken voeren om te kijken of ze in de toekomst misschien kunnen samenwerken. We hebben met elkaar wel een en ander besproken en het is belangrijk dat we met elkaar de samenwerking zoeken. De strijd aanbinden met elkaar, denk ik, die niet de beste stap is. Opportuniteiten bieden zeker wel. Er worden middelen besteed langs beide kanten. En mochten we natuurlijk, maar dat is een heel politiek verhaal die dan geschreven moet worden, mochten middelen gedeeld kunnen worden naar efficiëntere inzet van, dan denk ik dat we daar al bij beter van worden. 2 doden in het Zeeuwse verkeer vandaag. In Heinkesand botste een personenwagen tegen een bus op de kruising van de Eendvogelstraat en de Heinkesandse weg, waarbij de bestuurder van de auto om het leven kwam. In Serjansland reed een auto op de lage weg van het talud, waarna de auto tegen een boom tot stilstand kwam. En ook dat was fataal. De politie vermoedt dat in beide gevallen de bestuurder van de personenauto onwel is geworden. Het ADRZ krijgt volgende week een petitie aangeboden met ruim 5000 handtekeningen, ingezameld door alle dorpsraden op Schouwen-Duiveland. De dorpsraden willen niet dat het ADRZ uit de Victoria-kliniek uit Zierikzee vertrekt, hoewel het ADRZ al wel de huur van de kliniek heeft opgezegd. De dorpsraden willen toch kijken of ze het vertrek nog kunnen tegenhouden.
De politie is dringend op zoek naar Misha Wils uit Terneuzen. De 25-jarige Wils staat op de nationale opsporingslijst van de politie, omdat hij onder meer betrokken zou zijn geweest bij een dodelijk schietincident in Eindhoven vorig jaar juli. Sindsdien is hij niet meer gezien. En aangeschoven is verslaggever Mercy Kamermans. Mercy, ja, wie is deze Misha Wils? Nou, bij de achternaam Wils ging er wel een lichtje branden. Ik denk, ik ken die naam ergens van. Natuurlijk even in ons archief gekeken. En inderdaad, in 2017 was hij betrokken bij een schietpartij in Terneuzen. Die rechtszaak heb ik toen ook gevolgd. En hij heeft ook uiteindelijk 20 maanden cel gekregen voor zijn betrokkenheid daarbij. Nou, zijn bijnaam is dus Pablo. Hij heeft een bijzonder uiterlijk, lange krulletjes, groene ogen. Maar goed, de politie zegt, dat kan hij natuurlijk allemaal veranderd hebben. Gekleurde lenzen, haar geknipt, gekleurd. Wat hij ook heeft is een tatoeage op zijn hand met 5 stipjes, net zoals de 5 op een dobbelsteen. Maar ja, hij zit waarschijnlijk in het buitenland en hij is voortvluchtig. Dus ja, de politie is dringend op zoek naar hem. En mocht iemand iets weten, dan kun je daarmee een beloning krijgen van €15.000. Ja, en het gaat dus om een schietpartij in Terneuzen, maar ook dus in Eindhoven. Maar die nationale opsporingslijst, hè, wat is dat voor een lijst? Nou, dit is een lijst van de politie waar echt personen op staan die echt dringend gezocht worden. Op het moment staan daar 19 namen op, allemaal mannen. En nu dus ook Misha Wils. En dat zijn mensen die of ontsnapt zijn uit TBS of detentie, of die echt van zware feiten verdacht worden. Zoals ook Misha Wils, dus van een dodelijke schietpartij in Eindhoven. Vanavond besteedt overigens ook Opsporing Verzocht aandacht aan de zaak van Misha Wils. Mercy Kamermans, dankjewel. 63 jaar is ze en misschien wel de oudste student aan de HZ. Pietje Zwart uit Vlissingen volgt in Vlissingen een deeltijd hbo-opleiding. En ze is dan een mooi voorbeeld van een nieuw loket met de naam Leven Lang Ontwikkelen Zeeland. Sinds een tijdje kan iedereen met een scholings- of een ontwikkelvraag terecht bij dat loket. Want blijven leren is nodig, zeggen de initiatiefnemers. Pietje Zwart, beter bekend als de vrouw met de blauwe haren. Ze is met haar 63 jaar misschien wel de oudste student aan de HZ. Pietje volgt hier in deeltijd de opleiding Social Work. Haar stageplek, welzijnsorganisatie Hersteltalent in Middelburg, betaalt haar opleiding. Nou, ik kan eigenlijk heel veel dingen vinden die wel aansluiten bij wat ik al doe. Ik werk als vrijwilliger namelijk. En wij begeleiden mensen in het vinden van hun kracht. En dan sluit deze opleiding eigenlijk nog beter op aan dan dat ik toen al dacht. En vandaar dat ik dat ben gaan doen. Pietje leert veel. Van de studiestof, maar ook van het contact met haar medestudenten. Allemaal volwassenen met veel werkervaring. Die werken allemaal in vluchtelingenhulp bij het Leger des Heils. Die werken met verslaafden, die werken met mensen met een verstandelijke beperking, met ouderen, met dementeren en met jeugdzorg. Al die mensen bij elkaar, daar kan ik van alles aan vragen als ik iets wil weten. Goh, hoe doen jullie dat? Daar hoef ik geen boek voor te kopen, want ik heb het naast me in de klas. Ja, dat is ongekend. Daar ben ik blij mee. Wat Pietje doet, zouden veel meer Zeeuwen moeten doen. Dat vinden verschillende instanties, als bijvoorbeeld UWV, gemeentes, HZ en Scalda. Ze hebben samen 1 team opgericht. Leven Lang Ontwikkelen Zeeland. Werknemers en werkgevers kunnen bij dat team terecht met alle vragen over werk en leren. Als je kijkt naar de ontwikkelingen, de arbeidsmarkt is krap, ook in Zeeland. Dus geen verrassing, dus niks nieuws wat ik zeg. Maar je merkt wel dat mensen het lastig vinden om dan antwoorden te vinden van, maar oké, hij is krap, ik sta nog aan de zijlijn, hoe kom ik dan binnen dat werkveld? Door eigenlijk elkaars kennis te bundelen en vragen ook over en weer met elkaar af te stemmen en de lijnen kort te houden. Zodat we kort op de bal zitten, kort op de vraag zitten en mensen snel kunnen helpen. Want dat is ook eigenlijk wel wat we terugkrijgen wat mensen heel fijn vinden. Dus een stukje snelheid, duidelijkheid, concreet, praktisch van wat kan ik dan gaan doen. Zeker 300 Zeeuwen hebben al bij het team aangeklopt. Het houdt spreekuren in Terneuzen, Vlissingen, Middelburg en Goes. Pietje kan het iedereen aanraden, al gaat het de ene dag makkelijker dan de ander. Natuurlijk heb ik momenten dat ik denk, nee, ik doe het niet, ik ga het niet meer doen, ik kom niet meer uit bed. Nee, toch kom ik wel uit bed, want ook heb ik verantwoording aan de anderen van mijn groepje waar ik mee studeer. Ik heb ook verantwoording aan de plek waar ik stage loop. Maar het is niet iets waar je eventjes erbij doet. Het kost best veel tijd.
Pietje hoopt volgend jaar zomer haar diploma te halen. Op het strand bij Westerschouwen is een 7-tal strandhuisjes verwoest na een zeer harde windvlaag gisteren. De huisjes liggen nu schots en scheef onderaan de duinen en het interieur ligt overal verspreid. Volgens de uitbater van de huisjes zijn alle persoonlijke spullen van de huurders er inmiddels al wel uitgehaald. De huisjes worden nu weer hersteld, zodat de huurders ze dit seizoen gewoon kunnen gebruiken. En het geld stroomt binnen voor Donnie, het paard op zorgboerderij De Stelle in Ouwekerk. De eigenaar van Donnie wil zijn paard weghalen, maar dat willen de cliënten niet, omdat ze enorm aan Donnie gehecht zijn, zoals we gisteren al lieten zien. De eigenaar wilde het paard verkopen aan de zorgboerderij voor €7500, waarna er een inzamelingsactie is gestart. En dat bedrag van €7500, dat lijkt inmiddels zo goed als binnen. En dat betekent natuurlijk dat Donnie op de zorgboerderij kan blijven. Nog steeds staat er een stevige wind in Zeeland en het regent ook stevig. En er viel ook hier en daar een klap onweer. Die regen en die incidentele onweer, ja, dat blijft ook morgen nog. Waarna we, als het goed is, overmorgen eventjes een droge dag hebben. Ja, die regen is iedereen natuurlijk onderhand wel een beetje beu, laten we eerlijk zijn. Behalve John Bijl van de Varentuin in Burghaamstede. Varens doen het namelijk ontzettend goed bij nat weer. En daar is John hartstikke blij mee. Hier staan 135 soorten op dit moment. Planten van over de hele wereld verzameld. Wat zo fascinerend is aan varens is dat het echte overwinnaars zijn. Ze bestaan miljoenen jaren en ze hebben zich overal aangepast aan de omgeving. En dat zie je terug in de plant. Hoi, regen! Ja, blij met de regen dus. Het hele filmpje van John en zijn varens is terug te zien op Omroep Zeeland Facebook, Instagram en TikTok. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond en graag tot morgen.